Zometeen aandacht voor het kerstweer, maar nu eerst dichterbij. Vanavond, vooral in het westen, zuidwesten en noordwesten, kans op een paar buien of buitjes. Dat kunnen nog pittige buien zijn. Vannacht droog en 5 of 6 graden, de wind wordt sterker. Morgenochtend vanuit het zuidwesten de regen, maar morgenochtend eerst in het oosten en het noordoosten nog kans op even de zon. In de middag regent het overal, soms stevig, dus een waarschuwing voor het verkeer door regen, soms matig zicht. De temperaturen morgen rond 10 graden en de wind uit het zuiden tot zuidwesten krachtig in de kustgebieden, IJsselmeergebied, Waddengebied, windstoten in kracht 7. Landinwaarts een matige tot vrij krachtige wind, het waait dus stevig. Het lijkt wel herfst. In de avond ook nog wel regen, in het noorden in de nacht al droge perioden. Dinsdag wordt een dag met in het noorden nog wel even wat zon en een buitje, elders toch wel regen of lichte regen en meest bewolkt. Door naar woensdag, regenachtig, ronduit regenachtig. Donderdag een bui of een buitje. Kerstavond en nacht ook kans op een buitje. Maar dan al een temperatuur rond 0 plus 1 plus 2. En dat betekent misschien op plaats al enige gladheid door vorst aan de grond. Als we kijken naar eerste kerstdag en tweede kerstdag. Misschien een winterse bui of een buitje. Een enkel winters buitje. Dat is een buitje met hagel of natte sneeuw. In de nacht van eerste op tweede kerstdag. Kans op lichte vorst. Dus gladheid. En op tweede kerstdag in de ochtend wit. Gevroren velden, dat past wel bij kerst. Wat mij betreft, om het morgen. Tot morgen.